Rouge met meer veiligheidsmaatregelen. Judovereniging en Red Stars nieuwe accommodatie. Het is vandaag 8 januari. Dit is het PMA-journaal. Voor de zaalvoetbalteams van Lake Valley start vrijdag 11 januari de tweede competitiehelft. De dames, uitkomend in de eredivisie, gaan in Schiedam op bezoek bij de nummer 4 Pernis. Lake Valley bezet een keurige 6e plek met 3 punten achterstand op de komende tegenstander. De thuiswedstrijd werd door de Venraadse zaalvoetbalsters met 0-2 van Pernis verloren. Afgelopen seizoen ging Lake Valley 2 keer met grote cijfers onderuit tegen de Zuid-Hollandse ploeg. Het herenteam, hekkensluiter in de eerste divisie B, treedt in Goorlen aan tegen de nummer 3 Bunga Melati. Het nog puntloze Lake Valley is opgeschoven van de 12e naar de 11e plaats. De KNVB heeft onlangs Real Café Kroon uit Den Haag uit de competitie genomen. Daardoor degradeert er nog maar 1 club uit de eerste divisie B. 9 februari wordt de opening van 4 dagen carnaval gevierd met de Rouge in Venray. Het centrum zal dan weer vol stromen met carnavalsvierders uit Venray en omstreken. Het evenement is in de loop der jaren flink gegroeid. Om het grote bezoekersaantal aan te kunnen, breidde de Rouge zich vorig jaar al uit naar de grote markt. Het succes zorgt er ook voor dat er dit jaar een aantal extra veiligheidsmaatregelen getroffen moeten worden. Daardoor hebben wij dit jaar voor het eerst toegangshekken. We noemen het ook toegangshekken, dus publiekvriendelijk. Dat betekent dat iedereen die er langs wordt aangekeken. Glas en blik is verboden. Nou, het gros van de mensen zal er geen last van hebben, die kunnen zo doorlopen. Maar als je echt komt met kratten, dat soort zaken, dan wordt daar toch wat van gezegd. En glas en blik moet ingeleverd worden. De toegangshekken en het verbod op glas en blik vallen binnen een veiligheidsplan dat dit jaar voor het eerst is geschreven. Dit heeft de organisatie gedaan in overleg met de brandweer, politie en gemeente. Voor het schrijven van het plan heeft de commissie andere grote evenementen als uitgangspositie genomen. We zijn bij Jokers in Venlo geweest, want die hebben natuurlijk al jarenlang ervaring. We zijn op de Nijmeegse Vierdaagse geweest en op 11.11 in Maastricht om overal te kijken wat doen zij eraan. Hoe kunnen we het zo mooi mogelijk laten verlopen, zo goed mogelijk laten verlopen, iedereen een fantastisch feest heeft. En wat er aan andere veiligheidsmaatregelen zijn, maatregelen die niemand merkt, maar die er wel zijn. Toezicht van bovenaf, crowdwatching zoals dat heet, mogelijk met camera's, maar daar wordt nog over gesproken op dit moment. En het winkelend publiek, dat is ook heel belangrijk, zal nergens last van hebben, want iedereen mag gewoon erdoor lopen. Het programma op de beide pleinen is erg gevarieerd, met verschillende bekende carnavalsartiesten uit Limburg, maar natuurlijk ook met veel Venrayse optredens. Dit jaar hebben we gasten als Ben Verdelle, de Toddezek, Weedraai en natuurlijk onze eigen stappers, de CD-artiesten van de Venrayse Carnavals-CD. En dat is zowel op de Schouwburgplein als op de Grote Markt. Dus de artiesten schuiven als het ware door. Het programma op het Schouwburgplein begint om 1 uur en loopt door tot 5 uur, half 6. Het programma op de Grote Markt dat start om half 3 en dat heeft dan een uitloop naar 7 uur, half 8. Per plein is er een orkest. Zij zullen de dag muzikaal opluisteren. Op het Schouwburgplein spelen de Puppies, op de Grote Markt treedt de Rosenthaler op. Vorig jaar waren ruim 7000 bezoekers. De commissie verwacht dat er dit jaar zo'n 8.500 tot 9.000 mensen op het evenement afkomen. De organisatie hoopt op een feestelijke grote editie. Dit jaar wordt voor de tweede keer Zomervrouwen georganiseerd op 31 mei tot en met zondag 2 juni. Vorig jaar was de eerste editie van de vrouwenbeurs in de evenementenhal Venray. Bedrijven kunnen zich inschrijven om deel te nemen aan het evenement. Zomervrouwen is een nieuwe vrouwenbeurs voor Zuidoost-Nederland. Er zijn ruim 100 stands met allerlei verschillende producten. Onder andere kleding, schoenen, tassen en sieraden kunnen op de beurs gevonden worden. Ook staan er diverse kappers, visagisten en nagelstylisten klaar voor de bezoekers. Meer informatie over de beurs is te vinden op de website. Burgemeester en wethouders hebben vandaag ingestemd met de bouw van een nieuwe accommodatie voor judovereniging Venray en tafeltennisvereniging Red Stars. Wethouder Lucien Peters is tevreden met het bereikte resultaat. Ja, het is voor mij een trots moment. Hier staat een trotse wethouder. Ik denk dat het geweldig is wat de partijen hier binnen het gemeentehuis en buiten het gemeentehuis in nog geen jaar tijd voor elkaar gekregen hebben.
Wanneer gaat de bouw starten? Nou, ik verwacht dat dat nu zo snel mogelijk gaat gebeuren. We hebben vandaag met de aanbesteding erin een definitief besluit genomen. 2 garantstellingen voor beide verenigingen, allebei binnen de bevoegdheid van het college vallen. En daarmee is het nu dus vrij voor de stichting om te starten. De overkoepelende stichting van beide sportverenigingen is verantwoordelijk voor de toekomstige exploitatie en het beheer van de accommodatie. Het nieuwe gebouw wordt geplaatst tegen de oude hal van de Wetteling. Een mooie plek voor de sporthal, vindt de wethouder. Ja, ik denk dat dit een van de mooiste locaties is om een sporthal neer te zetten. Want het is een hal die komt te verrijzen. Die komt eigenlijk tegen de kopse kant van de Wetteling 1 aan te staan. Dus die kijkt uit op de Zuidsingel. Wanneer is de bedoeling dat het gebouw in gebruik kan worden genomen? Nou, daar moeten we voor kunnen zorgen met z'n allen dat dat dit jaar nog gaat gebeuren. De eerste stap is nu gezet. Nu is de stichting weer aan zet. Schop kan in de grond. Wanden kunnen opgetrokken worden en de inrichting kan gebeuren. De gemeente Venray neemt de oude hal van de tafeltennisvereniging over. Deze hal wordt op termijn gesloopt. De judovereniging verlaat de gehuurde hal op het GGZ-terrein nabij de Noordsingel. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. 's Avonds is een aflevering van Venray in Bedrijf aan tafel te zien. Zo nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt met wat motregen. Morgen overdag gaat het in de ochtend en middag vrij langdurig regenen. Het is overwegend bewolkt. In de loop van de middag wordt het droog met later enkele opklaringen. Het wordt maximaal zo'n 7 graden. Fijne avond nog.